Well, you know the rest. Now, I don't know. Nou, het verhaal van Casablanca is heel interessant, omdat het verhaal heel veel aantrekkelijke ingrediënten heeft die mij heel erg aanspreken en waarbij ik het gevoel heb dat ik daar een stuk van kan maken. Believe me, Rick, it's true. I didn't. Funny about your voice, how it hasn't changed. I can still hear it. Richard, dear, I'll go with you any place. We'll get on a train together and never stop. Don't, Rick. Ja, kijk, we kunnen de film is heel specifiek. Hè? Daar kan je gewoon heel letterlijk dingen laten zien. Dat kan je in dans niet. Maar in dans kan wel heel mooi een universeel gevoel uitdragen. En je kan, wat ik wilde zeggen, je kan in dans in één gebaar misschien meer laten zien dan in een kwartier film, bij wijze van spreken. Dat is eigenlijk de zoektocht waar ik mee bezig ben, samen met de dans, om te zoeken hoe kunnen we die ingrediënten uit die film vertalen in dans, waardoor het niet de film is, maar wel het gevoel en het conflict en alles wat in die film zit, dat je dat toch gaat proeven, gaat voelen, gaat ruiken en mee kan beleven. En dat we toch een eigen verhaal maken, dat het toch een ding op zichzelf is. Ja, het mooie is dat het gegeven van Casablanca eigenlijk heel actueel is. Het verhaal speelt zich af in 1941 tijdens de Tweede Wereldoorlog. Het gaat over vluchtelingenstromen die naar een veilig land willen, en veilig heen komen. In dit geval was dat Amerika, dat was het land waar je dus veilig was, vanuit Europa. Omdat de nazi's, die landen werden door de nazi's onder de voet gelopen. Wat je nu ziet is eigenlijk hetzelfde, dat mensen ook op drift raken door allerlei politieke en oorlogsconflicten. Alleen gaan de andere kant op. Ze gaan dus nu naar Europa toe vooral, ook naar Amerika, maar vooral naar Europa. En je ziet diezelfde thematiek van mensen die in de verdrukking komen, mensen die op plekken terechtkomen waar ze eigenlijk niet willen zijn en waar ze lang moeten wachten. In allerlei vluchtelingenkampen en allemaal ellende. Het is heel bijzonder dat je merkt dat in 80 jaar er eigenlijk niets veranderd is. Kijk, het is heel moeilijk natuurlijk om zo'n film 1 op 1 naar dans te vertalen. Dat is ook niet wat mij interesseert. Wat ik doe, ik haal ingrediënten uit die film die universeel zijn. Dat is liefde, dat is de spanning, dat is mensen die gedwongen bij elkaar zitten. Bepaalde situaties die ik interessant vind, die haal ik uit die film. Ik haal een aantal thema's eruit die ik kan gebruiken voor dans. En wat ik eigenlijk doe, is dat ik alle elementen waar ik van hou in die film, dat is ook de muziek natuurlijk, dat is de stem van Ingrid Bergman. Dat hele gevoel, dat wil ik in dat stuk gebruiken. Maar ik ga er wel weer iets eigens van maken. Dus ik ga het verhaal niet 1 op 1 helemaal keurig vertellen, want dat kan ook niet in dans. Maar ik ga met die ingrediënten de film wel volgen, maar toch een eigen verhaal maken.